Breda Nu. Je weet het meteen. Hoe? Nou heb ik al niet zoveel gedaan, maar ik zweef me eigenlijk al rot. We staan hier bij de bootcamp, gratis bootcamp, aan de heksenwiel. Sorry. En bij Haagse Beemd, iedere maandag en donderdag, dan zijn dames en heren zijn er eigenlijk in het zweet aan het werken. En we gaan vanavond eens een kijkje nemen. Oké, blijf in de push-up houding en we gaan in één keer opstaan, springen. Terug push-up houding, springen. Tom, jij bent de coach hier van het bootcamp, gratis bootcamp, hè? Klopt, ja, gratis bootcamp Breda, inderdaad. Jullie trainen op maandag en donderdag, maar hoe zijn die trainingen verdeeld? Wij hebben op maandagavond trainen we altijd om 19:30 bij winkelcentrum Heksenwiel. We hebben altijd twee trainingen, net als vanavond. Dan doen we een bootcamp, die is altijd training voor ieder niveau. En we hebben eveneens ook om 19:30 dan een high intensity training. Dat is echt een specifieke training voor gevorderden. Op donderdag trainen we eveneens bij winkelcentrum Heksenwiel hier. Dan hebben we alleen de bootcamp, gewoon training toegankelijk voor ieder niveau. En elke zondag trainen we ook, alleen dan op wisselende locaties in en rondom Breda. Elke week anders. En dan trainen we ook nog van 10 tot 11. En dan hebben we ook nog soms van 9 tot 10 een balmadness, echt een balspellentraining. Of zelfs nog een warrior bootcamp van 9 tot 11, 2 uur durend, extra zwaar. Dus ja. Ja. Ik ben een beetje ongeoefend. Ik zweette net al een beetje met een beetje rennen, maar kan iedereen eraan meedoen? Ja, het is echt voor ieder niveau. Kijk, het zal natuurlijk voor iemand die net begint met sporten of lange tijd niet heeft gesport, zal het altijd even pittig zijn en even doorbijten aan het begin. Maar het is echt voor ieder niveau en iedereen kan de oefeningen doen op zijn of haar eigen niveau en aan zijn of haar eigen tempo. En het verschillende niveau maakt daarin gewoon heel weinig uit. Dus, Ja, want jullie zijn ook jullie hebben een gevorderde groep, maar ook beginners, hè? Ja, zeker. Ja, de beginnersgroep is eigenlijk gewoon toegankelijk voor iedereen. Dat is gewoon voor beginners, gemiddelde sporten. Maar ook een gevorderde sporter kan zelfs in die groep, wanneer dat hij gewoon maximaal gaat, gewoon het maximale ook eruit halen en gewoon lekker voluit gaan. Ja. Kunnen mensen zich nog aanmelden of zitten jullie vol? Zeker, nee, wij zitten nooit vol. Hoe meer ziel, hoe meer vreugde. Dus aanmelden kan altijd. En via de website gratisbootcampbreda.nl of via onze Facebookpagina gratisbootcampbreda staat alle informatie. Op de maandag en donderdag kan iedereen sowieso altijd vrij aansluiten bij Heksenwiel. En op de zondagen, omdat we wisselende locatie hebben, dan is aanmelden wel noodzakelijk. Kan via Facebook evenementje, maar kan ook gewoon via de website altijd. Dus. Mensen houden echt van gratis, hè, Nederlanders. Hè? Maar waarom is het gratis? Ja, wat we eigenlijk gewoon willen doen, is mensen gewoon motiveren om lekker in beweging te komen. En op deze manier willen wij eigenlijk gewoon zorgen dat het laagdrempelig is. Ook voor de beginnende sporter, die vaak niet meteen een abonnement wil afsluiten. Het vaak nog eng vinden en spannend. Dus vooral het laagdrempelig houden. Mensen lekker in beweging krijgen en ook vooral in een leuke sfeer. En willen wij vooral zorgen dat mensen plezier krijgen in het sporten. En de eerste stap daarnaartoe is sowieso om mensen überhaupt aan het sporten te krijgen. En daar is gratis toch een drempel die we eigenlijk wegnemen. Ja, ik heb begrepen dat het meestal wel doorgaat. Als het regent, dan kunnen jullie een beetje schuilen. Ja, bij onweer. Ja, nee, het is echt, we doen het nou 4 jaar en het is in 4 jaar tijd echt 4 keer door weersomstandigheden die niet door kunnen gaan. Dus dat is echt zelden. En afgelopen donderdag bijvoorbeeld inderdaad ook, hadden we gewoon onweer. Maar bij Heksenwiel biedt zoveel mogelijkheden dat we gewoon zelfs dan volledig overdekt kunnen trainen. Okay. In de wintermaanden gaat het ook door of niet? We gaan heel het jaar door, ja, okay. Zeker. Heel het jaar bijzonder, door. Ja. Ja, nee, dus dan zal je altijd zien dat het niet voor iedereen even weggelegd is. Natuurlijk niet iedereen sport even graag in de winter. Maar in veel gevallen is het vaak zelfs nog lekkerder als het een beetje frisser is dan dat het echt, net als vorige zomer, 30 graden is. Dan hebben de meesten nog zelfs nog wat meer moeite. Ga naast elkaar zitten!
stoeltje in één beweging. Dus naar beneden en een brug. Yes, dat is goed. Ja, Jeroen, je bent er net bij geloof ik, of nog niet zo heel lang, hè? Jaartje. Nu. Hoe was jouw conditie toen je hierbij kwam? Slecht. Ja? Slecht. En nu? Nog steeds slecht. Maar wat motiveert je om aan bootcamp te doen? Ik wilde weer graag gaan sporten. Ik heb de sportschool even geprobeerd, maar dat was binnen klinisch gewichten en ook het sociale gebeuren. Dan heb ik dit gezien en denk ja, dat is leuk. En toch niet binnen? Waarom trekt je de buitenlucht? Ik heb heel mijn leven, ik werk buiten. Ik ben heel mijn leven buiten, van kleins af aan al en ook altijd buiten gesport. Dus dit is weer en wind, altijd leuk. Ja. Leuke mensen. Ja. Heb je ook het idee dat je elkaar echt stimuleert? Jawel, ja. Ja, zeker. Als het even moeilijk wordt, dan kom op nog eventjes. Hou vol en het is bijna tijd. En, kom op, doe er nog drie als je niet meer kan. Ja. Dus het is eigenlijk voor ieder niveau eigenlijk, hè? Het is voor ieder niveau. En het maakt ook niet uit. Als je laatste aankomt, dan staat iedereen nog steeds even hard te klappen. Goed gedaan, dus Fijn dat ik je heb mogen interviewen. Je bent een beetje tot adem gekomen. Ik kan nu weer verder. Kun je nu weer verder, hè? Ja, hey, bedankt, hè? Hey, Valspin! Kom weer! Kom! Rem en nek! Leef hangt er vanaf! Kom weer! Kom! Kom, jongen! Kom maar, Leef! Vanavond hebben we weer een bijzondere sport. Het is freestyle trampolinespringen. En jij bent de coach, hè? Ja, ik ben de trainer, Brett. Ja. Hoe lang doe je al coachen? Ik ben nu ongeveer 3 jaar trainer bij CrossJumps. En ik ben nu een jaar trainer aan deze kant bij CrossJumps Gymnastics als freestyle trainer. En eigen YouTube kanaal, hè? Ja, klopt. We hebben als CrossJumps eigen YouTube kanaal. CrossJumps. Ga checken. Daar zie je hele gekke dingen. Ja, ja. Ook allemaal wat gekke bekken trekken, zei ik ook al. Hè? Ja, klopt. hoeveel likes hebben jullie al? Hoeveel likes? Ja, op YouTube werkt het met abonnees. Abonnees hebben we nou? 6.000? Ja, we hebben net de 6.000 abonnees aangetikt. Oh ja, echt heel bijzonder eigenlijk, hè? Ja, op naar de 60.000, hè? Ja, precies. Ja. En daar zal Breda Nu Sport wel voor zorgen, denk ik. Dat denk ik wel, ja. Dat gaat helemaal goed komen, denk ik nu. Jochen, jij bent de eigenaar hier van het freestyle, de crossjump, hè? Ja, dat klopt. Ik ben de eigenaar van CrossJumps Trampolinepark en hier zijn we bij CrossJump Gymnastics. Ja, het is wel heel bijzonder, want dit is de oude faamfabriek, hè? Ja, dit is zeker de oude snoepfabriek. Toen we hier gingen kijken, in het begin stonden nog allemaal rekken met snoep. Ja, echt waar? Ja, maar we lieten er geen staan. We hadden het gevraagd, laat maar rekkie staan, maar alles was weg helaas. Ja, is misschien ook maar goed ook, want er moet gesprongen worden hier, hè? Ja, dat klopt. Spring jij zelf ook nog wel eens? Nee, ik doe niet zoveel gekke dingen. Nee, daar hebben al die mannen voor rondlopen. Maar ik doe zelf vrij weinig. Ja. Want hoe zitten de trainingen in elkaar? Want hoe vaak wordt er getraind hier? Ja, aan deze kant we hebben dan twee kanten. Trampolinepark. We zijn nu bij Gymnastics. Bij Gymnastics hebben we trampoline freestyle. Is echt een nieuwe sport in ontwikkeling.
We hebben nu maandag en dinsdag de lessen. En na de vakantie gaan er meerdere dagen bij komen. Waar kenmerkt zich freestyle in? Freestyle trampoline, het is eigenlijk, als je het vergelijkt met dansen, traditioneel springen is heel bekend. Dat is een Olympische sport. Dat is heel netjes, heel strak, wordt veel op je houding gelet. En dat is meer het stijldansachtig, dus gewoon het correcte. En freestyle is meer breakdansen, dus lekker origineel, creatief zijn, nieuwe tricks bedenken, nieuwe combo's bedenken. En hoe doe jij je houding van je lichaam is gewoon niet zo belangrijk. Ik heb wel gemerkt dat het heel erg hip is, hè? Alleen ik mis de dames. Ja, ja, er zitten zeker dames, maar het is hoofdzakelijk nou een mannenspot, ja. Waaraan moet je voldoen om goed te kunnen springen? Nou ja, waar moet je aan vandaan? Dat maakt niet uit, wat is goed? Dit is, ja, sommigen die vinden een salto goed en sommigen die willen 4 keer over de kop gaan. Dus ja, wat ieder wil. Ja. Maar stel dat je niet zo'n ervaring hebt, dan kun je toch wel een goede springen. Ja, zeker. We hebben 2 soorten lessen. We hebben de normale les. Dus gewoon, daar leer je de salto, de achteruit salto, maar ook valbreken. Wat natuurlijk ook heel belangrijk is, wat veel mensen vergeten. En als je bepaalde tricks kan, dan kun je bij de gevorderde groep. En dat zijn deze jongens, die gaan dan iets verder. Ja, jullie hebben een hele belangrijke wedstrijd gehad pas geleden, 11 mei geloof ik, hè? Ja, we hadden de Freestyle Frenzy. Dat was de Europese kampioenschappen. De finale hadden we naar Breda gehaald. En daar hadden we een heel evenement omheen gebouwd. We hebben een supertram. En ik denk dat 4 parken in Nederland, of 4 parken in Europa, hebben die trampoline nou. En daar waren de kwalificaties. En de beste 4 of 5 kwamen naar Breda om uit te maken wie de beste was. Wel heel erg uniek, ook voor jullie sportschool eigenlijk. Ja, zeker. We proberen zo een nieuwe sport op de kaart te zetten. En dat is zeker gelukt. Ja, dus, ja. Internationale belangstelling en ook internationale springers waren er, hè? Ja, we hadden echt vanuit heel Europa. We hadden zelfs Amerikanen die waren gekomen om te kijken. Een Zwitser had gewonnen. Het was echt, ja, heel Europa. Alle kanten kwamen ze. Wat is de hoogste sprong die behaald kan worden hier? Nou, de hoogste die gaan wel echt 6 meter de lucht in. Ja. Maar het gaat niet echt om de hoogte, het gaat om de creativiteit. En als je heel hoog gaat, ja, dan wordt de creativiteit vaak wel minder. Waar haal je dan de meeste punten mee? Met een schroef of met een salto? Of, De meeste punten haal je met de originaliteit. De jongen die gewonnen had, die landde op zijn buik, ging 4 keer achteruit en landde in een split. Nou ja, dat heeft nog niemand gezien. En daar heeft hij dus heel veel punten mee gehaald. Kunnen jullie nog steeds mensen gebruiken die hier komen springen? Ja, zeker. We zijn echt met 2 lesjes begonnen. De maandag zit al bijna vol. De dinsdag raakt vol. En na de vakantie beginnen er 2 of 3 nieuwe groepen. Dus we kunnen nog zeker heel veel mensen gebruiken. Dus als ze het leuk vinden, zijn ze welkom om een keer een proeflesje te doen. En dan kun je beginnen. Het is wel vanaf 10 jaar. Ja, dat wilde ik eigenlijk vragen. Ja, het is echt vanaf 10 jaar. Ben je onder de 10, dan kun je hierna springen. Maar dit is echt vanaf 10 jaar. We willen echt een wat ouder publiek hebben. Ja. En je moet het ook niet onderschatten. De trampolines gaan echt hoog. Job, jij bent een hele goede trampolinespringer, hè? Mm-hmm. Je hebt meegedaan aan wedstrijden, pas geleden ook hier in Breda, hè? Ja, klopt. Ik was bij de Freestyle Frenzy en bij de Tramchamp evenement. Ik was daar 4e geworden en ja, was best een leuke wedstrijd. 4e geworden? Mm-hmm. Ja. En wat is jouw sterke punt? Welke sprongen zijn heel bijzonder aan jou? Mijn sterke punt zijn de frontflips en de creatieve tricks. Dus veel mensen doen veel van dezelfde tricks, achteruit salto's en een trick die het kaboom. En ik doe vooral andere dingen, zeg maar. Dus vooruit salto's en met schroeven en dat soort dingen. Maar dus je gooit ook wel schroeven ertussendoor zo, ja. Want dat zei ik net ook in ieder geval. Mm-hmm. Ja. Want hoe lang doe je al aan freestyle trampolinespringen? Ik ben denk ik 3 jaar geleden begonnen met freerunnen. En ik doe nu 1,5 jaar freestyle trampolinespringen. Ja. Had je al een beetje ervaring als turner bijvoorbeeld? Ja, ik heb op turner gezeten voor 7,5 jaar op landelijk niveau. En vanuit daar ben ik hier naartoe gekomen. Is dit leuker? Ik vind het veel leuker. Bij turnen moet alles netjes. En hierbij kun je gewoon doen wat je wil. En gaat het meer om de tricks dan hoe het eruit ziet. Ja, ik had begrepen dat je van tevoren door moet geven welke sprongen en hoe je bijvoorbeeld landt. Dat moet allemaal gejureerd worden. En, ja. Ja, precies. Bij bepaalde wedstrijden dan zeg je van tevoren wat je doet. En dan, als het lukt, dan is het gelukt. Welke belangrijke wedstrijd komt eraan voor jou? Ik ga in augustus naar Denemarken.
doe ik mee aan de GT Games. Dat is een hele grote wedstrijd met hele goede mensen. En daar kijk ik wel naar vooruit. Hey Jochen, je was nog iets vergeten, want mensen kunnen hier ook zo vrij gaan trainen. Ja, we hebben twee hallen. Dit is het trampolinepark gedeelte. Hier kunnen wel kinderen onder de 10 jaar. Maar we hebben niet alleen lessen, mensen kunnen ook vrij komen trainen. Er loopt altijd een begeleider of een trainer rond, die kan helpen met wat trucjes. Dus het is niet dat we altijd alleen groepslessen hebben. Maar ook net zoals bij gymnastics, kom een keer springen en we zijn er altijd klaar voor wat tips. Als je het leuk vindt. Breda Nu. Je weet het meteen.